Goedemorgen, welkom, blij, trots, happy. Even kijken hoe we gaan. Family-centered care, the road ahead of us. On Curaçao. Jeanette en ik. Waarom? Waarom? Omdat we weten dat ouders van kinderen die opgenomen zijn op de NICU heel vaak stress ervaren tijdens deze moeilijke periode. Ik ga een beetje draaien, want ik ken het natuurlijk niet uit mijn hoofd. Ja. Daarbij weten we ook dat dit een negatieve uitkomst kan hebben op hun welzijn, maar ook op de ontwikkeling van het kind. Andere kant. Vanessa. Vanessa knows me. Ja, there we go again. Ja. Zoals jullie net al hoorden van professor Linda Frank, het is belangrijk om te weten, zij is een pediatric nurse, een NICU-nurse, zij is een researcher, maar zij is leading in de wereld als het gaat om family-centered care. Zij heeft ook de position paper daarover geschreven. Dus inderdaad mogen wij heel blij en trots zijn om als Curaçaose groep, parents, professionals, Ronald McDonald's, met haar te mogen samenwerken. En bekend is dat family-centered care is inmiddels onder research in de wereld. Maar als we het hebben over onze populatie, het Caribisch gebied, is daar heel weinig over gepubliceerd. En wat zou je willen weten? Wat is de impact voor ouders als je kind wordt opgenomen op de NICU? Wat voor gevolgen heeft dat? Maar ook, wat is de support die ouders eigenlijk nodig hebben? Waar hebben zij behoefte aan? En als laatste is het altijd belangrijk om vragen, research te zien in de culturele setting. We zijn Caribische mensen, we zijn Latijns-Amerikanen. En dat wil zeggen dat alles wat we doen, denken en vooruitkomen een andere setting kan hebben dan bijvoorbeeld Noord-Amerika, Europa of Azië. Dus dat zijn hele belangrijke vragen om te beantwoorden. Wordt het geaccepteerd door ouders als ze ondervraagd worden? Wat is de involvement? Willen ze eigenlijk überhaupt wel betrokken worden in de care van hun kind? Dat zijn hele belangrijke vragen die gesteld moeten worden, beantwoord moeten worden en gepubliceerd, zodat de wereld daarvan kan leren. Hoe gaan we dat doen? Nou, jullie hebben het al gezien van professor Frank, onze Curaçao Research Project, waarbij we gaan kijken naar de well-being en support needs van de ouders van de NICU. Nou, hoe zijn we daartoe gekomen? Professor Frank heeft al zoveel verteld, dus Jeanette en ik gaan het een beetje reshuffelen. Maar dit is de familie Martina. Familie Martina was voor ons vorig jaar de reden voor het 3e congres. Waarom? Door deze familie werd duidelijk wat de discrepantie is tussen wat wij zien als een professioneel succes. De mensen op de NICU, die weten dat. Een gezin vanuit Bonaire, een tweeling te vroeg geboren. We hebben met z'n allen gestreden, gevochten en gewonnen. Want ze zijn gezond met hun ouders naar huis gegaan. Naar Bonaire, tijdens COVID. Een succesverhaal. Tot mijn schrik praat ik met Misha van der Vorst, psycholoog, die me een verhaal vertelt van een oud stel op Bonaire, waar het heel slecht mee gaat. Heel veel meegemaakt, heel veel verdriet, zieke kinderen, ver van huis, COVID, 1 uur bezoektijd per dag, 23 uur in een hotel met z'n tweeën. Verdriet, negatieve effecten op hun gezondheid, problemen met werk en uiteindelijk van Bonaire terug naar Nederland omdat ze het niet gered hebben. Hoe kan dat? Een professioneel succes, geen goede well-being voor de ouders. Voor mij was dat awareness. Awareness, wat ik niet voor mezelf wilde houden, maar je wilde sharen. En dat was eigenlijk de basis
van het derde FCC vorig jaar, Going Through COVID. Wat doe je verder met die awareness? Ik zeg altijd, een congres is een momentopname, maar wat we ermee moeten is, of wat moeten we ermee? Wat willen we ermee? En dat is moving forward. En de vraag die wij nu hadden is, oké, als wij dit dan zien en wij denken is een succesverhaal, en ik hoor van de psycholoog dat dat het niet is, what about the well-being of our parents in our community? En dat is een vraag die leidt tot a call for action. En de call for action die hebben we gehad, want als gevolg hiervan, voor het vorige congres, dachten we, hoe gaan we die vraag beantwoorden? Wie hebben we nodig om die vraag te kunnen beantwoorden? Nou, links ziet, ik zit even te kijken, heeft dit een... Zie je dat? Ja, ja. Deze vraag heeft ertoe geleid dat vorig jaar, voor het congres, we een meeting hebben gehad met toentertijd een potentieel researchteam, maar gelukkig is het waarheid geworden. En jullie zien hier als eerste aan de linkerkant, maar niet met mijn pointer, I don't know why, in ieder geval daar, met een flesje bier. Professor Eduard Verhagen. Professor Eduard Verhagen is kinderarts en jurist en hoofd van het UMCG in Groningen. En bereid om met ons zitting te hebben in het team. Daarna ziet u dokter Jeanette. Helemaal rechts ziet u professor Frank, waarvan u net een prachtige presentatie heeft gehouden. En u ziet Claudia Rigaud heel blij naast mij. En Bill, de echtgenoot van professor Frank. Waarom zo'n researchteam? Om de vraag te beantwoorden heb je heel veel informatie nodig. Niet alleen informatie, maar ook gedachten. Wat is er belangrijk? Hoe gaan we het aanpakken? En ik kan u zeggen dat vanaf die dag, 1 dag voor ons congres, tot nu, wij iedere maand minimaal 1 keer 1 uur vergaderen om die vragen te beantwoorden. Met het opstellen van de survey zagen we ook dat er zoveel vragen kwamen over anxiety, depression, support, dat het moment is geworden om te zeggen nee, we hebben nog iemand nodig. En wie we hebben gevraagd is Dr. Rodney Stewart, die neuropsycholoog en psycholoog is, om ons ook in dat proces te begeleiden aan de ene kant. Te helpen straks met het evalueren van de vragen. Maar misschien nog belangrijker, stel dat er zitten wat vragen, hele gevoelige vragen in. Zoals, do you feel like self-harm? Want we hebben het over well-being en angst. En hij is iemand die we eventueel kunnen inschakelen, mocht dat nodig moeten zijn. En zoals professor Frank net al zei, afgelopen maand hebben we ons onderzoeksvoorstel, inclusief alle bijlagen, vragenlijsten, gestuurd naar de commissie die we op Curaçao hebben ter beoordeling daarvan. Dat heet de METC, Medisch-Ethische Toetsingscommissie. Die heeft alles gereviseerd en we hebben groen licht gekregen om te starten. Dus we zijn daar heel erg trots op. Waar gaan we dit doen? Nou, jullie kennen allemaal onze NICU. We hebben een level 3 NICU, een van de hoogste niveaus. En jullie kunnen zien, vorig jaar hadden we 111 opnames. 100 kinderen kwamen van onze eilanden, 11 van de andere. En we hebben patiënten van alle 6 eilanden. Het is een hele zware populatie, waar vanaf 25 weken zwangerschapsduur, mind you, normaal is 38 tot 41. Maar vanaf 25 weken zwangerschap zijn wij actief de kinderen aan het ondersteunen. En dat doen we onder leiding van onze 2 neonatologen. Jeanette zit voor, dokter Najla Douke in de back. Een begeesterd team van kinderartsen en een heel erg geschoold team van neonatologie en kinderverpleegkundigen. Nou, eigenlijk heeft dokter Frank een beetje het gras voor onze voeten weggemaaid, maar toch nog even kort. Ja, wat zijn de doelen?
Nou, dat heeft ze gezegd. Wat is de haalbaarheid, acceptatie van de ouders, van de opgenomen kinderen? Hoe kunnen we vastleggen wat de well-being is, support wat ze nodig hebben. En heel erg belangrijk nogmaals, de culturele sensitiviteit. Surveys zijn al afgenomen in andere landen in de wereld, maar hoe zit het in het Caribisch gebied? En wij zijn de eerste die dat gaan doen, waarbij we de ouders gaan interviewen, dus niet in de files, minimaal een week opgenomen. Ze moeten ouder zijn dan 18 dagen en langer dan een week opgenomen. En in alle voor ons gebruikelijke talen. Ze heeft al gezegd, ja eigenlijk, wat zijn de vragen die... wat is de informatie die we gaan krijgen? Dat is voor ouders en kind tijdens de opname, maar ook daarna. En verschillende surveys die Jeanette zo even gaat laten zien. En de grote topics die gecoverd gaan worden, gaan over anxiety, depression, family-centered care en social support op verschillende tijdstippen. Enrollment, dus dat is na een week. Discharge, dat is ontslag. En na ontslag. En was jij nu aan de beurt? Ja, ik denk het wel. Dr. Jeanette. Thank you. Ik ga hierdoor. Er is al aangegeven, hè, ik ga er hier wat sneller doorheen. We vragen informed consent van ouders. Dus ze geven hun nadrukkelijke toestemming dat ze akkoord gaan met meedoen. We geven ook duidelijk aan, als je niet wil meedoen, no sweat. Het is niet verplicht, het heeft geen enkele consequentie op hoe jouw kind behandeld wordt. Het is volledig vrijwillig. Wat we wel zullen doen voor ouders is dat er, mede dankzij Ronald McDonald, gezorgd kan worden voor een klein gift, om het maar zo te zeggen. En ook, mind you, verpleegkundigen in de zaal, ook voor degene vanuit de werkvloer die de ouders aanleveren voor het onderzoek. Dus help ons, het is belangrijk, maar weet dat er ook voor jullie een incentive bij zit. Kijken of die naar de volgende wil. Ja. Nou, dan is het tijdspad een beetje. Ouders geven aan, we willen meedoen aan de studie. Dan worden ze uitgenodigd om de questionnaires in te vullen. Dat gaat plaatsvinden bij het Ronald McDonald Huis. Ook weer dank daarvoor dat we dit samen met jullie mogen doen. Het fijne daarvan is, ze kunnen het doen in een rustige omgeving, onder het genot van een kop koffie, kopje thee, wat lekkers. Als er vragen zijn over onduidelijkheden bij de surveys bijvoorbeeld, is er altijd iemand beschikbaar die ze even kan helpen. En zoals al aangegeven, we doen dit dus op 3 tijdstippen. En stel dat ze al naar huis zijn, dan gaan we dat zoveel mogelijk proberen te combineren met een polybezoek aan het ziekenhuis. Dat ze er niet extra voor terug hoeven te komen, maar dat ook dat weer zoveel mogelijk in het dagelijks leven geïncorporeerd kan worden. Ze kunnen aangeven of ze het via e-mail willen doen, of ze het op papier willen doen, op hun telefoon willen doen. Alles is mogelijk. En wat er in het rood staat weergegeven, daar refereerde Shirley net ook al eventjes aan. Het zijn vragenlijsten op verschillende gebieden, maar een van die gebieden is depressie. En de vragen daarbij gaan ook over self-harm of over gedachten aan zelfdoding. Op het moment dat ouders aangeven dat daar sprake van is, dan kunnen we dat natuurlijk niet links laten liggen. Dan gaan wij ervoor zorgen dat de mensen ook hulp krijgen. Nou, we hebben eigenlijk een pilot van een pilot gedaan. Hè? Dus deze studie op zichzelf gaat een pilotstudie zijn. Maar om alvast een idee te krijgen van, we hebben bijna een jaar lang zitten brainstormen over welke vragenlijsten moeten we gebruiken. Hoe gaat dat ontvangen worden? Hè? Mensen op de werkvloer gevraagd van, goh, denk je dat dit kan in onze populatie? Uiteindelijk hebben we dit op 4 augustus, ook weer in samenwerking met Ronald McDonald, kunnen testen op een groep van 7 ouders en 3 verpleegkundigen, waarvan een aantal ook in de zaal aanwezig zijn. Wat ze gedaan hebben, is alle vragenlijsten die van toepassing waren op hun situatie ingevuld. En hier zie je één zo'n voorbeeld van zo'n vragenlijst. Dit is de HADS, de Hospital Anxiety and Depression Scale. Waarbij er een aantal vragen zijn, waarbij je per vraag kan aangeven, scoor je 3, scoor je 2, scoor je 1, scoor je 0. En achter het getalletje staat weergegeven waar dat getal voor staat.
Nou, zo zag dat eruit op die bewuste 4 augustus. Ouders en verpleging, druk in de weer met heel veel formulieren. Deze mensen kennen jullie. En wat ik al zei, 7 ouders, 3 verpleegkundigen hebben de surveys ingevuld. En eigenlijk is het heel erg positief ontvangen. Van tevoren dachten we van, ja, zijn het niet veel te veel vragenlijsten? Kost het niet veel te veel tijd om die vragenlijsten in te vullen? Nou, dat viel alles mee, ongeveer 15 of 15 tot 20 minuten per momentseenheid. Dus de enrollment vragenlijst, de pre-discharge, de post-discharge. En ouders gaven aan, eigenlijk zijn de vragen heel duidelijk. Ze zijn niet moeilijk om te beantwoorden. Eén item waarvan heel duidelijk was dat het niet in goede aarde viel, dat was de vragen over hun financiële situatie. Dus dat zijn vragen die we er ook uitgehaald hebben. En eigenlijk, zoals ik al zei, hele enthousiaste reacties, waarbij ouders ook weergaven van, nou, het mag op papier, het kan digitaal. Voor ons is allebei eigenlijk prima. Dus dat gaan we ook op deze manier aanbieden. En met de feedback die we van ouders hebben gekregen, hebben we dus een paar laatste wijzigingen aan de vragenlijsten gedaan. De tip van, geef iets van een incentive, dus een mooie cadeaubon bijvoorbeeld. Dat hebben we allemaal meegenomen. Nou, laatste paar slides. Om niet mee naar huis, maar juist naar het werk mee te nemen. Blijf altijd die focus houden op family-centered care en hoe we dat kunnen verbeteren. En doe er iets mee. Soms is het heel simpel. Ik neem 2 voorbeelden. We zijn een tijdje geleden in COVID begonnen met het sturen van fotootjes of filmpjes naar ouders. Het is een ontzettend kleine moeite, maar voor ouders zo waardevol, zeker als ze die dag bijvoorbeeld niet kunnen komen, dat ze even een foto of een filmpje van hun kind ontvangen. Kleine moeite, just do it. Iets anders wat we heel lang hebben laten liggen vanwege de verhuizing van CEOS naar CMC, vanwege COVID, dat zijn de praatgroepen die er in de CEOS-periode al waren voor de ouders van de NICU. We hebben eigenlijk in hele korte tijd weer contact opgezocht met die organisatie. Dat is LIFI, Little Fighters. Enorm enthousiasme van Muriel Magdalena van deze stichting. Zij komt nu iedere week naar het Ronald McDonald om daar met ouders die daar behoefte aan hebben te zitten in een praatgroep. Ook weer iets kleins. Het kostte weinig moeite om het weer op te zetten, maar voor ouders zo waardevol om met lotgenoten contact te kunnen hebben. Om mee naar huis, maar zeker ook naar het werk mee te nemen. De 2 punten die wij denk ik het meest geleerd hebben van onze pilot in de pilot, dus van de questionnaires die door de 7 ouders en de 3 verpleegkundigen zijn ingevuld, is er is heel veel stilte, maar stilte met suffering, stilte met lijden. Alle ouders gaven aan, als ik thuis ben, huil ik. En de verpleegkundigen die deze ouders kennen van de werkvloer, het zijn hele uiteenlopende types. Ouders die makkelijk over hun gevoelens praten, ouders die gesloten zijn, ouders die veel komen, ouders die weinig komen. Daar hebben we bepaalde gevoelens bij, bepaalde gedachten bij. Maar weet dus, voor al onze ouders geldt, ze lijden. Ze laten het niet altijd aan ons merken, maar ze lijden. En ik denk op het moment dat wij er open voor staan en de tijd kunnen nemen om in gesprek met ze te gaan, dan zullen we steeds meer horen van hun op welke manier en op welke manier wij hen daarin kunnen helpen. En we hopen uiteraard ook dat het onderzoek daaraan gaat bijdragen. Het tweede, we zijn heel snel klaar met ons oordeel. We staan heel snel klaar met een oordeel. Die ouder komt te weinig, die ouder belt te weinig, die ouder is te gesloten, die ouder huilt te veel. Laten we proberen om dat terzijde te leggen en te luisteren, te vragen.
Hoe komt het dat je niet zo makkelijk kan komen? Misschien speelt er iets in de thuissituatie. En laten we dan proberen om daar wat aan te doen en samen met hun te denken aan een oplossing. Ik denk dat we, zeker ook met de hulp van Ronald McDonald, dat er enorm veel mogelijk is. Denk aan de kamers beneden, waar ouders dan toch even tussen de bedrijven door kunnen gaan kolven, kunnen gaan rusten. Wat misschien een oplossing kan zijn voor de problemen die er thuis zijn of in het logistieke gedeelte. Dank jullie wel dat jullie naar Shirley en ik hebben willen luisteren. En laten we samen vooruit gaan voor nog meer focus op family-centered care. Voor onze ouders, door onze ouders, met onze ouders. Dank jullie wel.